Hoi, wij zijn Danny, Babs en Romy. En wij zijn samen het trio Knetterjack. wij gaan nu hier als liedje opnemen en hier zien jullie een paar oefenbeelden. YOLO, YOLO, doe les maar één keer. YOLO, YOLO, later jij dat niet meer. YOLO, YOLO, als vleugel met ons smid. YOLO, YOLO, we gaan nog niet op bed met vastelovend mossegon. Jong gelierd is oud gedaan, maar dan wachten we niet op. We zitten nu het ganse dorp op de kop. Ons liedje gaat over dat ze maar enkel leeft. En dat ze een feestje van het leven moest maken. En we hebben natuurlijk super veel zin in het TWK. YOLO!